dankjewel, daar hebben we de bal weer. Maar wat hebben we nou? We hebben een hele orenbal. Wat is er gebeurd? Ik heb van de moor begrepen dat uw bal stellen is. Uw reerbal is stellen. Dus als jou weet waar de bal is. Nou ja. Dan mag je maar doen. Nou, kent ik schelen, hier redden we het mee. Hier redden we het mee. Welkom op een gediek. Het is prachtig waar. En wij hebben natuurlijk een prachtig programma. Hè? Wat hebben we al jaar? Ja, we zitten bomvol, jongen. Maar direct los. Wij gaan gelijk los, hè? Gelijk los. Ik zou zeggen van, wij gaan even naar waar steen je in de gediek? Ingrid? Ja, ik sta hier nog steeds. En wij gaan gewoon... wij rennen even naar mijn plakje toe. Want we hadden de prijsvraag vanzelf. En daar ik was zinnig volle mensen binnen. Die hebben ingestuurd. En ik vond het zelf een hele moeilijke opgave. Maar dat maakt het helemaal niks uit. Ik hoefde net mij te doen. Ik mij het eerst mij te doen. Maar ik zal je even de foto sharen van Juster. En het antwoord wie basiskwallen, de vlieger. Nou ja, goed. Massaal hebben mensen gereageerd. En we hebben één dame eruit halen. Of net één dame, we hebben een winnaar eruit halen. Dat wie G. Roskammer. Mevrouw G. Roskammer uit de Gedik. Gefeliciteerd. Jouw prijs komt zo spoedig mogelijk naar je toe. En dan gaan we terug naar de volgende prijsvraag. Want we hebben natuurlijk elke dag, want dat is het verste onderdeel, hebben wij een prijsvraag. En dit is wel heel lastig. En helemaal omdat wij geen muzikaal intro hebben. Dus dat is wel een beetje lastig. En... maar wij hebben wel een orenhint. En dat is mevrouw van der Meulen. Die komt nou naast mij staan. Maar wellicht, zodra ik jou wat vertellen erover, dan weten mensen wel waar we het over hebben. Welkom, mevrouw van der Meulen. Weet je? Ik mij Ipis is, hè? Ja. Hartstikke mooi. Jou weet een hele protte van Gedik, heb ik begrepen. Nou... Ik weet niet dat ik een protte van Gediek weet, maar ik ben wel heel geïnteresseerd in de geschiedenis van een Gediek. En toen ze mij tweeling vregen om vrijwilligster te worden, toen had ik ja zijn. En ik dacht in de werkgroep educatie mij. Want we proberen het museum Opsterlaan, vooral voor de band, een beleefmuseum te meidjen. Dus mij een protte dingen en mij dwaande wijzen kennen. Oké, en de protte Sjen kennen en... ik denk een dwaan, inderdaad. Oké, hartstikke leuk. En wat weet je nog zo volle van wat mij deze foto te meidjen hebben ken? Nou, wij staan hier al op een plakje aan de wal, waar dat wel een beetje mij te meidjen had. Want hier aan de orenkant van de veert, daar hebben wij het zicht op het plak waar vroeger de school staan had, de synagoge. Want vanaf 1700 jaar ongeveer had zich je Joodse meesten vestigen in een Gediek. En die maken je, werken je, dus ik. En op een gegeven moment, ze blauwen hier, ze zetten zich, en vooral de familie Levy, die werden zo Fries eigenlijk, dat toen ze in 1812 Napoleon vregen om dat alle mensen een achternaam nemen moesten. Toen had de familie Levy de naam Leefsma aannam. En daar weten wij nog wel een protte van. Je weet er een protte van terug, de brieven die voeng binnen. En... Ja, maar we hebben natuurlijk verhalen van mensen die de meesten kent haar en haar boeken droeg lezen. Wij zijn naar Westerbork geweest, omdat wij van plan wie in deze maitijd in Museum Opsterlaan een liedse tentoonstelling te houden over de brieven van de Joodse mensen die Gediek die in Westerbork binnen. Maar terwijl we met de verbouwing bezig zijn, is dat even uitgesteld tot volgend jaar. Maar dat ben we absoluut van plan om volgend jaar dat wel te doen. Dus dat komt er zeker. Nou, ik wil jou in elk geval heel erg bedanken voor deze informatie en voor jouw komst. En wij gaan terug naar ons volgende onderwerp. En dat is, we gaan terug naar ons allergrootste praatjesmaker. En dat is Gerben. Ja, ik ben misschien de grootste praatjesmaker ter wereld, maar er ben je natuurlijk nog grotere praatjesmakers. Dat binnen de band van de christelijke squallen van de Gedieke Libreien. Ik zou zeggen, stel je me even voor. Wie heb ik hier naast me zitten? Wie bent je? Juka. Oké, en wie bent je? Alice. Oké, en wie bent je? Thomas. Oké, wat goed. Nou, ik ga je even een vraagje stellen over een onderwerp, over een paar dingetjes, en dat nemen we bikkels. En dan moet je me eigenlijk even vertellen wat bikkels binnen. En bikkels die komen direct even tevoorschijn, die laten we even zien. Maar stel je hem nou eens even wat voor bij bikkels. Hoe zorgen bikkels eruit bijvoorbeeld? Allemaal bobbeltjes. Bobbeltjes, oké. Ik weet het niet. Kun je er wat bij voorstellen? Ik weet het ook niet. Nee. Had het een vorm of zo? Rondjes of fjouwerkantjes?
het kan rollen. Oké, en wat denk je zo? Als het cirkeltjes zijn. Ja, zo. En Do, wat voor vorm heeft het volgens die? Ik denk het ik wel als het kan rollen. Oké, en zou ik iets met sterk te meidje hebben? Ik denk het net. Oké, en Do, wat denk je zo? Heeft het iets met sterk te meidje? Ik denk het wel. Ja, zo. Oké, en Do dan? Ik denk het ik wel. Oké. En, maar hoe volle ben het? Is het in je, denk je, of bent het meer? Ik denk dat het meer ben. Hoe volle? Ik denk als het 2 binnen. Oké, en Do, wat denk je zo? Heel pruttig binnen. Hulp protten, oké. Zullen we eens even vragen wat het is? Bikkels? Ja. Nou, we vragen mevrouw van het museum van Gediek, Jelma. Ja. Nou, ik zou zeggen, let het even zien. Ik Ja. ben benieuwd. Bikkels, dat zijn botjes van een schaap of van een geit. Moet je maar kijken. De hakjes van een schaap of van een geit. En dat is heel oud. Al heel lang spelen kindertjes de spelletjes mee. Dan gooien ze op. Kijk zo. En dan spreek je bijvoorbeeld af van alle bikkels die met dit stukje zo liggen. Die zijn goed. Nou, zullen we het even doen? Zullen we even kijken? Nou, welke zijn goed? Nee, ik zie niemand met, ik zie geen een met dat gaatje. Nog niet. Dat is 1 keer gegooid. Hé, die. Nog 2 keer gegooid. Nog een keertje. Die. 3 keer gegooid. Nou, dan moet die, hè. Ja, hartstikke goed. Ja. Nou, zo weer het speeltje. Hartstikke mooi. Nou, dit weer het speeltje van vroeger. Nou, we doen gelukkig voor de Sint-Wurg oorspeltjes. Maar dit weer de praatjemakers van de Libraïe. En bedankt Jimme, de praatjemakers van de Libraïe. En protte succes naar Opskwallen. We gaan terug naar het volgende onderdeel. En dat is de dijfilm. Ah, goeie. Jammer Ingrid, maar nu is het mijn beurt. Wij zijn hier bij het cultureel centrum in Gediek. En we hebben hier de musical van groep 8, van de Flambouw en van de Trambeets. En misschien maak ik wel even meidwang. Wij zitten hier gezellig even naar de musical te zien. En ik zit hier naast Peter en Paulien van de beide legere openbare scholen. En nu is het een gezamenlijke musical, heb ik begrepen. Daarom doen we dat Sint-Wurg gezamenlijk. Nee, klopt. Dit zijn de Flambouw en Trimbeets. Nou, de station is van de morgen met die band al heerlijk aan het oefenen. En dat doen wij omdat wij de komende jaren ben we van plan een nieuwe school in Gediek te bouwen. En daar gaan Flambouw en Trimbeets samen. En nou, we zijn al een paar hier aan het voorbereiden met elkaar. De juf en mijn meester zijn al lekker met elkaar samen de dingen aan het organiseren. En de volgende stap weer bij de band. En vandaar dat groep 8 dus van de Auschwitz-musical dit hier samen doet. En een grote squallen, maken die band niks uit? Nee, wat is grut, hè? Ze zitten nu mijn band is 24 in de groep. Nou, dat wordt straks net oors, hè? En dus wat dat betreft verhoort er voor de band net zo verschrikkelijk vol. Behalve dus natuurlijk een prachtig nieuwe bouwprijs. De Tjerne en de Vlieger zijn al een paar jaar aan het voorbereiden. En eigenlijk dit jaar hebben we al een visie kunnen ontwikkelen. Dus ouders die hebben al inspraak gehad hoe ze willen dat de school eruit ziet. De teams hebben er al over gesproken. De kinderen, ja, dat is de volgende stap, hè? Dat we ook meer samen gaan werken met de kinderen. Dus het ziet er al goed uit? Het ziet er hartstikke goed uit. Hartstikke en we mooi. kijken er ook enorm naar uit. En wat ontzettend leuk is, dat die teams ook zo enthousiast zijn. En als we samen zijn, maar we werken ook al samen, merk je al dat we één team zijn. Hey, hij geeft mij aan. Oh jongen, kom maar. Wat moet dat je vlinder? Voer, houd je bij de nek. Nou, dat donsje, nee, dat is niks voor mij. Ik ga wel naar mijn kei. Hey Kees, ik zeg dat het druk is, maar de meisje wel gauw hier komen, want dan zal ik daar even knippen. Ik kom er door de bliksema. Best genoeg.
Eventjes een stukje erouw. Ja, maar een beetje kwart worden, maar dat wordt al wat tinnig. Ja, maar haast het drok denk ik of net, dus ik moet een beetje haast, meidje. Maar dat ik wat pokon op. Nee, helpt dat net. Ja, we gaan zwaar er ook, want je weet al, ik heb wel en dan leidt ze ze buurt, maar het leven van een bregenwipper, dat is... Een zwiere job. Ja, dat is slopend. Er is wat op die scooter op een del. Ja, ik riep het op een scooter om te halen. Hoeveel kilometer maken ze op een dag? 30, 35. 30, 34 kilometer, zo. Dus je bent druk bezig met de turfroute. Ja, we gaan zien brengen en sloezen met 12 man, dus we weten wel wat matten. Ja. Nou. En hoeveel boten komen er samen beetje wat del? Nou, dat ben ongeveer 1200 ideeën. In 4 maand tijd. Ja. En dat doen we met 20 man. Ja. In opdracht van de Provinciale Waterstaat. Ja. En daar hebben we dus ook assistentie van. We winnen met 30 man. En dan wonen er graag 12 man nog bij van de provincie. Ja. En dat weer bonen en douwen. Nou, ik zei, ik wil je me net bij hebben, want je bemoeit je woord wel mee. En toen begonnen ze te koelen en dan hebben ze het betaald. Hebben ze de toch bij die. Dat wil ik ook goed maken. Ja. Nou, en hij wil eens wat grappigs mee maken. Echt dat je zegt van nou, dat wie wel even een... Ik ben haast een keer in een veer donderen. Dat meer? Ja. Hoe ging je dat zo? Daar kwam een heel groot schip en die mevrouw die hier het goed in de gaten dat hij al wat enthousiast over weer. Dus ik ram mij en toen donder ik er haast in. Ja. En 3 jaar later kwam ze weg. En toen zei ze, oh, bent u er al? Ja, ik zei, ik ben er nog steeds. Weet u wel dat u bijna in de vaart viel? Ik zei, jawel. Nou, ze zei, dan moet je even komen, want ze hier er foto's van maken en een mooi verhaaltje erbij. Zie je het helemaal verslijn op foto's en al? Ja, helemaal verslijn. Ik had goed bewaard voor skiel, ik ook in de meer te zitten. Ja, dan kun je het eens even mooi bezennen. Ja. Nou, dat is fijn. Maar jij zit mooi strak in het pak. Ze zwaar heel goed voor jou. Komt nou wat hierop nog, hè? Ja, inderdaad, ja. Nou, het pak is te mooi om de kapmantel ervoor te doen. Ja, nee, dat is zo. We wilden niks jellen, hè? Wat zijn jou? We wilden ook even jellen. Ja, zeker. Ja, de trots van de provincie Friesland, toch? Ja, van de provincie, hè? Ja. Ja. Nou, jullie, wat zie je in je jongerhaast? Ja, nou, hoop het. Nou, bedankt dat jou hier in de stoel even hermaken. Wat ben je onkost? Nou, deze keer is het een servicebehandeling. Oh, dan kom ik weg. Super, keurig. Dankjewel. Kees, je bent er weer mooi uit. Je kan weer heel wat brechtjes wippen. Hartstikke mooi. Dan gaan we trouwens met het volgende onderwerp en dat is weer de talent. We hebben een hele berg talenten hier in Gediek. En natuurlijk sporttalenten, maar we hebben ook meer. Check ik maar eens even op je site van Gediek. Dus daar staan ook nog heel wat interviews met talenten op. Maar Joert hebben we weer bijzondere talenten. En dat binnen Yannick de Jong en Jesmer de Vries. Applaus. Welkom hier in Gediek. Zal ik even met jou beginnen, Jesmer? Doe het voetbal, toch? Ja. Hoe lang al? Nou, dit was mijn 6e hier. Oké, maar waar ben je begonnen? Nou, hier bij Gediek. En waar ben je nou bij? Bij Heerenveen. Oké, en best scout? Hoe giet ook? Nou, de spelers gewoon wedstrijd met een eigen club en dan komen er meesten te zien. Nou, en die screwen die op. Oké, en wie Marco van Basten daar bij? Nee, dat nog krijg ik net. Nee, oké. En wat is die, waar was graag in? Wat zou die droom werden? Nou, is maar gewoon een Heerenveen en als je wel weer. Oh, dat is wel nuchter. Mooi. Wat is die plakje? Voorin, achterin? Nee, links achterin. Links achterin, dat die heid ik die ik wat achterin. Ja, zie je? Ja, klopt. Ja, zie je? Ja, oké. Dankjewel, Jesmer. Ik ga even terug naar Yannick. Yannick, doe dus wat een motocross, heb ik het idee. Ja, grasbaanrace en speedway, hè? Geen motocross. Oh, dat is heel wat doors? Ja, dat is zo goed mogelijk op een motor zonder rem een ovale baan rijden. Zonder rem? Ja, zonder rem. En dan kugels er ook wel eens uit, denk ik? Ja, ik kugel er ook wel eens uit, maar ja, dan liet ik me weer even masseren trouwens en dan is het alweer klaar nou. Oh, wat mooi hè. Oh, wat mooi. Maar wat is het verschil tussen grasbaanrace en speedway? Nou, gasbaan wordt vaak een wat langere baan die op een ondergrond van gas, en namens zei het al. En speedway op kwartere baan, 400 meter tot 260 meter. En
Nou ja, dat gaat wat dichter op elkaar en dat is internationaal ik wel een hele grote sport, speedway. Oké, en dan mag ik terug Europa of wereld? Hoe maak ik het zien? Nou ja, voor de gasbaan zit ik in de WK. Ik heb nog 2 wedstrijden gehad, dus die hebben op dit moment Sean in de tussenstand. Over 2 weken moeten we naar Grace en dan komen daarna nog 3 wedstrijden. Dus dat is wel een vrij druk programma en daarna is nog het EK en het NK. Oké, maar hoe kiest al die baan bedel? Met de trein of dat ding, dat ken het in de koffer? Nee, ja, dat tank is ik net zo groot dat ik het heel lang rijden ken. Dus we gingen gewoon in de busje. Ah, gezellig joh, gezellig. Hey, en Jesmer, doe ik nog wel even een baltje heugen denk ik, of net? Ja, hem tjoen. Had er letter in een door bekend team zit op bij Heerenveen, laten we daar maar even beginnen, zei Sto, maar misschien nog wel volle meer. Gerben, sorry hè. Sorry dat ik even stoor, maar ik krijg telefoon. Hij krijgt meester. Ik wie te let erbij en dan moest maar even jaren wat het wie is. Sorry. Ja, ik zit al. Dat ben die man van ISIS, die zwemmers, wist wel? Die de 14 bads binnen. Maar jongens, die mag ik even aannemen. Ik mag even jaren hoe vier dat met hun is, want die mag misschien even helpen. Jongens, Jim, bedankt. Succes in je carrière, hè? Oké. Nou jongens, ik zal even jaren naar de voicemailberichtje van, want ik zit wel ook weer te laat, want Ingrid weer te laat natuurlijk. Dus ik zal even jaren wat de man van ISIS te melden hebben. Voicemail, Gerben. Ah ja, Radko, Blue even staan. Jongens, ik moet weer verder, ik moet heen, die kool doet net staan. Sism, praat maar even in naar de piep. Ja, hoi Gerben, hartstikke dik al erop. Hier Jan van de zwemclub. We zijn nu in Klein Groningen en we hebben bananen nodig. Eigenlijk een hele prutter. Verder gaat het wel goed. Nou, tot de volgende keer hè, beste. Ah, bananen naar de noorden. Oké, nou dan moeten we dat even regelen. Dan zal ik mijn karren vol houden, want door dan ben je zaterdag net de tijd weer waarom. En, want dat mag natuurlijk al, want wij worden hier zaterdag natuurlijk weer uit het waterfeestje. Ik zal mijn trekker en karren vol laden en dan gaan we nou maar gauw verder met het volgende onderwerp. Ingrid, wat vind je van Gediek? Waar zit je eigenlijk? Ik zit hier naast een paar prachtige man van de brandweer. Ik hoop dat je mijn pak komt zoen, maar helaas ik ben van die t-shirts. Is dat om het waar of zo? Of, Het is ik te warm. Jammer. In elk geval, heerlijk man in pak. Maar goed, wie bent je? Jenno Postumus. Leeuwen Buistra. Welkom. Hey, je bent van de brandweer. Wat voor... doe je alleen maar katten erbij helpen of doe je met oorspandering? Dat is de hoofdzaak natuurlijk. Ja, echt hè? Katten erbij helpen, ja. Nee, wij blussen natuurlijk brandjes en bij ongevallen komen wij en zorginstellingen en dergelijke gaan natuurlijk automatische melding. Als er wat aan de hand is, dan komen wij ook opdragen. En zo binnen nog een hulpverskaart ding waar wij bij komen. Hartstikke mooi. En wat is er nou zo mooi aan een brandweerman wezen? Ja, wat is er mooi aan? Ik bedoel, je kan wel zeggen voor de kick, maar dat ligt ook wat raar. Maar het is toch deels wel om mensen te helpen. Ja, maar wat is er leuk aan? Volgens mij, ik kan me zo voorstellen, je komt bij een ongeluk, er is toch eigenlijk helemaal niks leuks aan? Nee, maar voor u is dat wel heel los. Ik bedoel, de eerste die daarbij komt, die is vaak alleenig. Die had het misschien wel gebeurd, jongen. Nou, daar gaat van alles door een persoon in, die meldt dat. Wij worden piept. Wij komen op een kazerne, doen je kleren aan, in de auto. Wij krijgen bultinformatie. We zijn met meerdere mensen. Wij gaan er heel los in. Ja, en dat is dan makkelijker, woest zeggen? Ja, het is een stukje teamsport is. En dan help je degene die daar in een probleem zitten. Oké. Nou, helaas hebben we net heel veel tijd meer om heel wat te praten. Wij gaan gelijk terug naar de muziek. Gerben. Ja, ik sta hier tussen een hele ploeg gezellige vrouwen. En ik heb een paar mannen, jongen. Die treffen. Die staan er met z'n draaien tussen. Wij hebben hier full sound van de Gediek. Wat ging je hem voor die jongen, Marijke? De meeste dromen zijn bedrog van Marco Borsato. Oké. Nou jongens, we jaren er even naar. Zet hem op, hè.